ايو هذا ابراهيم واي واي ايو اخت مانو واي واي بوسي في بيتاج واي واي اكتي بيتاج واي واي نيجاتيف واي واي خين تيج فور واي واي ان في خندور واي واي برايم فلو. Jawel mensen, hier zijn we weer met een gloednieuwe video. Wat gaan we doen, Bilal? Zeg het eens eventjes. We gaan naar het ziekenhuis. Ziekenhuis. Wat gaan we doen in het ziekenhuis? Rollen. Niet rollen, maar controle. Dus we moeten even een soort van APK-keuring. Jaarlijks moet Bilal even onderzoeken, even kijken hoe het gaat. En wij hopen dat het goed gaat. Vergeet niet te abonneren. Vergeet niet op belletje te drukken. Wij bedanken jullie. En als het goed is, als deze video uitkomt, zijn we over de 15k. En daar bedanken we jullie enorm voor. Of niet, Bilal? Ja. Want, Bilal, wij zijn echte... Echte mannen. En wij geven iedereen alleen maar... liefde. En wij zeggen altijd... Positiviteit. Positiviteit. Arwerech. Geef me een handje, Bilal. Kom je gezellig hier vanmiddag? Vind je het niet zo gezellig? Nee? Nou, misschien ga ik het straks wel gezellig vinden. Je hebt een afspraak, toch of niet? Nee, je hebt een afspraak, hè, hier. Kom je gezellig bij me zitten? Nee, mag ik bij je komen zitten? Nou, gezellig zo hier dan. Hé, wat kom je hier vanmiddag doen dan? Kom bij de dokter en de fysiotherapeut. Die gaat al je bewegingen bekijken zo. Of kan je niet aan je hand op je hoofd zo? Kan dit? Ben je voor de eerste keer hier? Nee. Ben je al vaker geweest? Nee. Nee? Jawel toch? Ja? Vorig jaar, weet je nog? Kwam hier ook nog. Hij heeft nog niet zo zien, geloof ik. Nou, hij moet nog even wennen. Het zijn aardig wat prikkels allemaal. Heb je er een beetje zin in? Heb je er zin in? Hey. Ja, ja, mop, een beetje lachen. Je komt op de film mee. Je komt op de film. En ziekenhuis is alleen voor echte? Ja, hè? Wat doe jij? Slaapverwekkend dit ziekenhuis. Zullen wij dan even snel gaan meten en wegen? Gaan we hier in kamer? Ja, is goed. Dokter! Ja. Hey, hallo, wat doe jij nou? Hallo, Bilal. Hey, we zijn in het ziekenhuis, joh. Dat is mijn nieuwe collega, hè? Nou, kijk hoe groot je bent, joh. Dat is toch hartstikke leuk? Ja, zo. Goed zo. Nou, hoeveel staat er op de meter? 52,2. Wauw, dat ga ik opschrijven zo. Ja, dat zijn alleen voor echte? Echte mannen. Goed zo. Met spierballen. Oké, ga eronder staan. Gaat helemaal goed. Hartstikke goed. Ga helemaal recht staan. Ben je achteren? Goed zo! En lachen? Ja! Dan ben je 2 centimeter langer. Echt. 147,6. Ga ik even opschrijven. Zo. Nee. Ik zie alweer wat je van plan bent. Ja. Hup, schoentjes aan. Nou, dankjewel. Hey. Jongens. Hartstikke goed gedaan. Ja, gaat hij het licht uit doen? Nee, andere kant. Jongen. Hup. Dankjewel. Hartstikke bedankt, hè. Hey, gezellig. Ik ga je een hand geven. Hoi. Geef me een handje. Ja, ik ben Mariette. Goedemiddag. Kom. Werken. Gezellig. Had je de kamer al gezien? Oh jee. Hey, wat was dat nou? Ga nu naar rechts. Ja? Zo, kom verder, man. Hey, dat is van de dokter. Hallo. Ben jij sterk? Die is hartstikke zwaar. Dat is van de dokter, joh. Zeg. Ben jij groot, man? Jeetje. Hey, gezellig dat jij er bent. En ik ben hoor. Hé, hey, moet je eens even kijken, dan ga ik altijd even oefenen. Wat is dat nou? Wat is dat? Een huis. Hartstikke goed. En wat is dat dan? Een vis. Heel goed. En wat is dat? Oh, klok.
Wat goed zeg. En die? Appel. Jeetje, knap man. Hey, ik ga helemaal daar staan. Blijf jij lekker zitten? Gaan we het nog een keer doen hoor. Moet je maar kijken. Wat is dat? Weet je die? Moet ik ook maar vertellen. Wat is dat? Wat is? Van de thee. Hartstikke goed man. En wat is dat? Plat. Heel goed. En wat is dat? Daad. Nog eens heel goed. Waar lijkt er nog meer een beetje op? Appel. Op een appel, hé. Ik vind jou zo knap. Hartstikke goed gedaan, zeg. Wat goed van jou. Moet je eens kijken. Dat is een hele gekke. En dan ga ik jou één oog verstoppen. Kijk, hartstikke zo. Goed, man. Jeetje, jij bent echt zo stoer. Moet je eens kijken, wat is dat? Een huis. Heel goed. En wat is dat? Auto. Jeetje, goed, man. En wat is dat? Appel. Heel goed. En wat is dat? Eind. Ik vind jou zo goed, zeg. Hartstikke goed, zeg. Hé, hey, topper. Echt twee duimen heb jij verdiend, hoor. Onwijs goed. Zo, Bilal. Hé? Ja. We zijn nu even bij de fysio, hè? Hé, hey, Bilal. Nou zit jij op mijn stoel. Hoe moet dat nou? Ja, dan gaan we even daar. Ja, jawel, kom op. Hup, 1, 2. Moet ik met mijn billen op de houten kruk? Nee, toch? Vorige keer was je er volgens mij ook bij. Ja. Denk ik. Ja. En we hebben het toen gehad, overleg met broer, dat was jij dan, ja, denk ik, ja. Met wat we met de voeten moeten. En hij heeft orthopedische schoenen gehad, die weigeren niet. Ja. Ik heb naar zijn voeten gekeken, ik heb toen gezegd, ik zou heel graag opbouwen van semi-orthopedische schoenen of hele goede zolen en dat, ja, één hooguit twee jaar gaan proberen. En het beleid was overleg met dokter Wijman over de juiste voetopvang. Wat is er in die tussentijd gebeurd? Want het is pakweg anderhalf jaar geleden, Rijn. Ja, nou eigenlijk is het niet goed gegaan. Het is niet goed gegaan? Nee, we hebben het geprobeerd. Meerdere manieren, maar het lukt gewoon niet. Dus dan... Kun je uitleggen wat er dan niet lukt? Nou ja, hij krijgt natuurlijk in het begin krijgt hij nog niet pijn. Maar hij gooit ze gewoon weg en moeten gaan zoeken. En op een gegeven moment waren ze ook gewoon helemaal zoek. Dus, gewoon in de vuilnisbak, ja, 1000 euro, ja, pak. Ja. De schoenen die hij nu heeft, hoe gaat het met lopen en hoe gaat het met, geeft hij nog pijn in zijn voeten? Nee, dat niet. Maar je merkt wel als hij zijn sokken uit heeft, dan zie je gewoon echt helemaal naar binnen. Ja, nee, dat baart me zorgen. Ja. Dat schrijf ik niet zo heel snel op. Nee, ik ben niet zo snel van dat ik me zorgen maak. Dus dat stukje daar, dat zie ik ook echt gebeuren. Laat eens even zien. Nou, dan zie je dat hij hier aardig inzakt. Kijk of hij tegen kietelen kan. Nou, daar kan hij tegen. Je zit hier helemaal eelt, zeg. Of zit hier helemaal eelt. Wat dan de truc was, is dat je probeert om die hielbenen wat rechter te zetten. Kijk eens. Wow. Kijk, nou stop ik mijn vingers eronder. En dan zie je in ieder geval dat die grote teen minder belast is. Maar hij houdt gewoon dat naar binnen zou kijken. Ja. Hé, goed man. Zit ik hier een beetje te kietelen. Nu ga ik even functionele vragen aan jou stellen. Ja. Hoeveel last heeft hij van het huidige schoenenbeleid? Want die voeten die zijn gewoon niet goed, maar als er niks lukt, dan lukt het niet. Kan hij gewoon normaal functioneren in zijn werk en hoe lang kan hij lopen? Lopen kan lang, hij kan gewoon werken. Maar hij is ook wel iemand, als hij last heeft, dan zal hij dat echt niet aangeven. Nee, dat is het probleem vandaan. Ja. Dat geeft hij echt niet aan. Het komt vertraagd door. Hè? Ja. Dus als hij een prik krijgt, dan duurt het misschien wel 10 tellen voordat hij oud zegt, bij wijze van spreken. Hè? Ja. Dus het komt vertraagd door, maar het is ook anders. Ja. Voor nu denk ik dan van, nou, doe lekker deze schoenen aan. En als je nog niet nummer 8 koopt, ga eerst maar die andere 7 een beetje opmaken. Ja. Nou, als je weer een keer schoenen koopt, is dit prima. Maar let hier goed op, dat hielbeentje. En het is wel mooi, je hebt tegenwoordig ook gimpen, daar zit gewoon echt wel, ik weet niet wat jij hebt, maar daar zit wel een voetbedje in. Dus dan heb je hier een ophogingje, zeg maar, wat dan jouw gewelf, hè, dit heet dan het lengtegewelf, wat dat gewelf ondersteunt. Ja. En dat zit hier echt niet in, voor mij. Dat mag echt wel, als je dan toch leuke gimpen koopt ze dan met voetbed. Duidelijk.
Ik vind jou echt een geweldige broer, een geweldige kerel. En het is eigenlijk ook niet meer dan normaal. Ja, dat vinden jullie. Ik kan niet over mijn hart verkrijgen om op vakantie te gaan dat ik hem dan achter moet laten. Of dat ik ieder weekend dat ik weet dat hij weinig doet en ik allemaal leuke dingen aan het ondernemen ben. Er zijn niet zoveel van dit soort broers, hoor. Dit is echt wel bijzonder. Nou ja, dus, het geeft me in ieder geval nog steeds de energie, motivatie. Mooi. Ja. Ik loop achter jullie. Als jij nou, ik loop met jou mee. Als je nou niet zo gaat, maar je gaat even die lange gang. Dan kijk ik even vanuit de deur hier hoe die loopt. Top. Jij gaat rennen, ren jij maar. Nou, en dan zie je... Een stoortje gemakkie. Een stoer, joh. Die hand is er zo. Okay. Ik heb het gezien. Het ziet er helemaal niet zo slecht uit. Oh, top. Dus als we niet met elkaar een oplossing kunnen bedenken, dan gaan we gewoon maar met dit soort schoenen door. Ja. Nou, top. Hartstikke bedankt voor je tijd, hè? Jij hartstikke bedankt voor alles wat je voor je broer doet. Dank je wel. Hey, Bilal, krijg een hand van je. Doei. Bye, hè? Bye, bye. Zo. Nou, let op. Als je een geluidje hoort, dan mag er een knikker in. Hoor je? Doe er maar een knikker in. Goed zo, Bilo. Nou, gaan we weer luisteren. Heb je wat gehoord? Goed zo. Dan doe je. Juist. Goed zo. Hoor je hem? Doe er maar een knikker in. Goed zo, Bilo. Ja, top. Ja, hartstikke goed. Hé, hey. Wat is er nou? Wat is er nou? Vind je het spannend? Oh, hè? Zagen we daar helemaal niks bij, hoor. Ja, kijk hem eens staan, hoor. Hey. Waar zit je nou naar te kijken? Naar de? Ja. Kijk eens aan. Kijk, deze is altijd een hele grote kat. Wat is dat nou? Wow. Allemaal magisch. Moet je eens kijken. Hè? Vind je clown niet zo leuk? Het is de bedoeling dat je gaat lachen om een clown, hè? Hé, joh. Kan je ook, wat kan jij? Ik weet dat je hier doorheen moet blazen. En dan heel hard. Kijk. Nou, jongen. Vind je grappig? Vind je grappig? Dat is toch hartstikke grappig? Kijk eens wat ik ga doen. Eens kijken. Oh, mama, mag eens. Zo, hé. Ja. Nou ja, zeg. Hij doet het. Kijk. Hé. Hey. Ik ben benieuwd of jullie vandaag aan het lachen krijgen. Ja, daar ben ik ook benieuwd naar. Ik denk het niet. Laatste ronde. Zo. Heb je Bilo? Ja. Hoe is het met je? Goed. Ja? Ben je nog ziek geweest? Huh? Ben je nog ziek geweest? Nee. Echt niet? Niet gehoest? Nee, nog niet. En ben je, hoe is het verder met je? Ben je lekker rustig geworden? Ja. Vind je het lekker waar je woont nu? Ja. Woon je goed? Ja, echt. Ja? Wat doe je overdag allemaal? Nou, niks. Niks? Werken, zagen, eten. Oh, kijk dan. Komt ook wel. Zagen, eten. Kijk, je bent een hele harde werker. Ja. Ja. Toch wel? Ja. Goed van je. Gaat het goed met hem? Ja, gaat eigenlijk hartstikke goed. Hij blijft zich echt ontwikkelen. Ja. Met name de video's die we maken, eigenlijk met heel veel mensen in aanraking. Hij kan steeds beter met prikkels omgaan. Ja, oké. Okay. Dus we zien wel een enorme ontwikkeling bij hem. En hij is natuurlijk wel, hij kan goed ondeugend zijn. Ja. Maar dat is vrij bekend. Ja. Hij weet wel wat hij kan en mag. Ja. En wanneer hij iets absoluut niet mag doen. Maar dat neemt niet weg dat hij constant die grens blijft opzoeken. Hij blijft de grens opzoeken, ja. Oké. Ja. Oké.
Maar ik kan me herinneren dat het thuis soms, toen hij thuis woonde, dat hij dat erg ver kon gaan. Ja, nee, dat was een onhoudbare situatie. Ja, want dat is wel duidelijk verbeterd. Ja, absoluut. Oké. Absoluut. Okay. Hij blijft een boef. Hij blijft een boef. Hè? Maar ja, ja. Als ik zo heel voorzichtig met mijn vinger in je wang opzij haal, wat doe je dat goed, zeg? Wat een kanjer. Mag ik daar de bovenkant ook zien? Joh. Je moet daar voortaan alleen bij mij komen, denk ik. Even zo'n beetje je lip opzij, keurig. Dat was alles. Zullen we nog wat doen? Nee, ik weet het al gehad. Tijd voor een huis. Ik heb, we zitten eigenlijk in dilemma al een aantal maanden. Is dat hij echt heel sterk uit zijn mond rijdt. Ja. En we flossen, tandenstoken, tandpoetsen meermalen per dag. Maar het is echt heel hardnekkig, zeg maar. Ja. Wat ik zou proberen nog is een tongschraper. Die kan je echt zo kopen. Dat zijn een plastic oog. Ja, die hebben we ook voor hem. Okay. Bij mij thuis dan. Ja. Maar het lijkt alsof er iets anders aan de hand is. Ja, er wordt vaak gezegd dat het dan maagklachten zouden kunnen zijn, maar dat komt eigenlijk zelden voor. De meeste vieze reuk uit je mond is het gevolg van bacteriën. Die voedselresten omzetten. En dan krijg je hetzelfde als wanneer je de vuilnisbak open doet. Die walm komt er dan ook uit. Ik denk dat er gewoon van het verleden al tandsteen zit. En dat dat steeds verder aan het aankoeken is. Dat moet door een tandarts of een mondtenminste weggekrapt worden. En als het eenmaal goed schoon is, dan kan je daarna ervoor zorgen dat je het schoon houdt. Ja. En dan gaat ook gegarandeerd een bloedende tandvers over. En die vieze lucht uit zijn mond gaat ook gegarandeerd over. Duidelijk. Kom, we gaan. Oude reus. High five. En een box. Oké, eigenlijk ook nog die, hè? Hoort erbij. Nogmaals, hartstikke bedankt voor je tijd, hè. Gaan we zwaaien. Hé, hey, oh, ga je nou zwaaien? Nee, niet zwaaien. Nee, stop met zwaaien. Dank je wel. Het is gelukt. Ja. Hartstikke bedankt, hè. Jawel, jawel, mensen. Hier zijn we weer. Jawel, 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 mensen. Hier zijn we weer. Zo, ging het goed uit het ziekenhuis? Mensen, vergeet vooral even niet te abonneren op belletje te drukken en... Ik wil in ieder geval even de mensen van het ziekenhuis super bedanken. Het is geen makkelijk werk om met kinderen met syndroom van Down te werken, maar het is wel dankbaar werk. En alle doktoren super bedankt dat jullie open voor stonden, dat wij onze camera mochten gebruiken en dat we dit in beeld mogen brengen. Ik wil ook de mensen bedanken. Ik laat jullie toch... Dit is echt wel privé, weet je. Dit gooien we niet zomaar erop. Maar dit is omdat we wel willen laten zien dat het niet zomaar eventjes makkelijk is en dat... Weet je, dat het allemaal rooskleuren maanschijn is. Je hebt met complicaties te maken. Zijn benen tot aan zijn tanden. Tot heel veel dingen die gewoon... waar Bilal tegenaan loopt, weet je wel. Die wij gewoon niet weten. Of die jullie niet weten. En nou, ik vond het toch wel een moment om dat met jullie te delen. Maar Bilal, ik ben wel super trots op je. Weet je wat dat betekent? Ik heb iets voor je. Zal ik het aan jou geven? Kijk eens. Hey. Een echte trainingspak van Nike. Kijk eens, mensen. Knuffel. Ja, een echte mannenknuffel. We zijn echte broers, hè? Hey, voor het leven, hè? Gaan we samen oud worden, jongen? Worden oude mannen zo samen met elkaar zo. Zou toch ziek zijn dat we een vlog maken op onze 80ste. Ach ja. Dat is voor jou, jongen. Hé, hey, wat moeten de mensen doen? Ze moeten... Abonneren. Want wij zijn echte, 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 echte... Echte mannen. En wij geven iedereen alleen maar... Liefde. En wij zeggen altijd... Oh, ze hebben tijd. Positiviteit. Rijnland Ziekenhuis, super bedankt. Doei doei.
Alleen maar liefde, wai wai. Alleen maar liefde, wai wai. Jeu het Ibrahim, wai wai. Jeu het Bilal. Jeu het Ibrahim, wai wai. Jeu het Bilal. Jeu het Ibrahim, wai wai. Jeu echte mannen, wai wai. Positiviteit, wai wai. Activiteit, wai wai. Negativiteit, wai wai. Geen tijd voor, wai wai. In wegen door, wai wai. Brain flow.